Poppodium Neushoorn in Ljouwert had financiële problemen. Directeur Yvonne Blijzen vreeg de gemeente om de subsidie te verhegen met 2 ton. Nou, in verhouding hebben we qua programmeerbudget bijna hetzelfde, maar we doen wel 5 keer zoveel. Boppe dat had Neushoorn gruttere ambities. De gemeente wil dat het meer is als een regulier poppodium, een creatieve hotspot. De creatieve opleiding D-Drive van het Friesland College zit in hetzelfde gebouw als Neushoorn. Ze doggen daar een soort praktiekondervinding. Al onze 500 producties staan open voor het onderwijs. Ik hoop niet dat het er minder moeten worden, want dat zou ik vervelend vinden. Het Friesland College wil net inhoudelijk reageren, omdat het onderwerp is van een politieke discussie. Als er geen yield bij komt, is de kans groot dat Neushoorn een gewoon poppodium wordt. Dat weet ik niet, maar dat zou natuurlijk eeuwig zonde zijn. Want dat betekent dat we met een heleboel partijen waar we nu mee samenwerken, dat we dan moeten zeggen van ja, we gaan terug naar de basis. En dan is alles wat we opgebouwd hebben de afgelopen 3 jaar eigenlijk een beetje weggegooid geld.